Kom knutselen! Dag jongens en meisjes, welkom bij het Surinaams Knutselhoekje. Ik ben Felicia en vandaag hebben we een bijzondere gast en zij heet Megan. Voordat we verder gaan, wil ik jullie vragen als jullie nog weten waarvoor stem staat. Chelsea, weet je waarvoor stem staat? De S van? Science. Goed zo. De T van? Technology. Goed zo. De E van? Engineering. Geweldig. En de M van? Mathematics. Goed zo. Zoals Megan zo net al bekend heeft gemaakt wat stem allemaal inhoudt, zullen we vandaag een technology proefje doen. Wat gaan we vandaag maken? We gaan papieren. Een kaart maken met lichtjes. We gaan een papieren kaart maken met lichtjes en dat heet de papieren circuitkaart. We hebben nodig tape, lijm, een potlood of een stift, een ledlampje, batterij. Ik heb hier oogjes voor de versiering. Wat nog belangrijk is je koper, tape, een schaar en een stukje karton. Megan gaat me vandaag helpen om een bedankkaartje of een verjaardagskaartje te maken met onze ledlampje. Voordat we verder gaan, kijken we even naar onze batterij. Onze batterij heeft twee kanten. Zie je dat, Megan? Meestal is de achterkant je negatieve uiteinde. En de voorkant is je positieve uiteinde. Onthoud dat heel goed. We kijken dan naar ons lampje. En wat zie je, Megan, als we naar het lampje kijken? Wat zie je bij de pootjes? Een lange stak en een korte stak. Goed zo. We zien dat de uiteindes niet even lang zijn. Je hebt een lange poot en een iets kortere poot. Dit heeft ook een betekenis. Ken je de betekenis? Je kent de betekenis nog niet. De korte poot is de negatieve kant van je lampje. En de lange poot is de positieve kant. Megan, hier heb je het batterijtje en ons ledlampje. Zet je negatieve pootje op de negatieve kant, op de negatieve uiteinde van je batterij en de positieve kant op de positieve uiteinde van je batterijtje. Ga je het even voor me doen? En dan gaan we kijken wat er zal gebeuren. Zo, zien jullie dat? Heb je dat gezien, Megan? Ons lampje werkt. Dat wil zeggen, we kunnen aan de slag met ons kaartje. Wat zullen wij vandaag tekenen, Megan? Hartje. Een hartje. We gaan een kaart met een hartje maken. Een lichtgevende kaart met een hartje. Megan gaat even ons hartje tekenen. Ons hartje is getekend. We hadden het in het begin over een circuit. En een circuit is niets anders dan een baan. De baan die ervoor moet zorgen dat straks mijn ledlampje gaat branden. Dus Megan gaat mij nu assisteren om onze circuit te maken met ons koperdraad. We pakken onze schaar. We hebben daarvoor 2 stukjes nodig. Voor onze positieve kant en onze negatieve kant. Goed.
We gaan nu onze circuit maken. We plaatsen ons lampje precies waar we het willen hebben om te branden. We pakken 1 stukje kopertape. Megan, ga je even helpen? Dit stukje gaan we plakken aan de korte zijde en dat is de negatieve kant. We pakken dan nog een langer stukje en deze gaat aan de positieve zijde. Megan, ga je me helpen om het te plakken? Het is heel belangrijk dat je je tape heel goed plakt. De twee kanten, de positieve en de negatieve, mogen niet in aanraking komen met elkaar. Anders gaat je lichtje niet aan. Aan de korte zijde van mijn lampje, de negatieve, let wel, plak ik dan ook mijn negatieve kant met deze kopertape. Dat zie je zo. Dit is mijn korte zijde en dit is mijn negatieve uiteinde van mijn batterij. Mijn lange zijde ga ik nu ook plakken. En dat komt aan de onderkant van mijn batterij. De positieve zijde gaat nu onder mijn batterij. Omdat mijn batterij aan de onderkant, daar hebben we de positieve uiteinde. Deze gaan we dan zo verbinden. De weg van mijn koperdraad, dat noemen we onze circuit. De circuit moet ervoor zorgen dat het lampje gaat branden. Megan, gaan we kijken als ons lampje werkt. Druk op het batterijtje en de lamp en het gaat aan. Dus alles hebben we heel goed gedaan. Toch Megan? Nu gaan we ons lampje, willen we aan ons lampje aan de voorkant van ons kaartje. Daar maak je gewoon een gaatje mee. Voor de stevigheid van ons lampje is het ook altijd goed dat je een stukje tape gebruikt, zodat het stevig vast zit. Oké, Megan, ons lampje is nu aan. Misschien wil je de jongens en de meisjes thuis vertellen hoe het lichtje uitgaat. Zo, als je je batterijtje van je positieve koperplakband weghaalt, gaat die uit. En als je hem terugzet, gaat die aan, zoals Megan dat heeft uitgelegd. En dat gebeurt door onze positieve en onze negatieve uiteinde. De negatieve uiteinde stoot elektronen naar het lampje en van het lampje gaat het via de positieve weg terug naar
de positieve uiteinden van je batterijtje. En hierdoor ontstaat het lichtje. Nu hebben we ons kaartje gemaakt en samen met Megan gaan we het mooier maken en ook nog meer kaartjes maken. Jongens en meisjes, Megan en ik hadden heel veel plezier met het maken van onze kaartjes. Megan gaat jullie vertellen wat zij allemaal heeft gemaakt. Waar heb jij de lampje geplaatst? Kan je ons even wijzen hoe jouw lampje aangaat? Goed zo. Megan haar lampje is aan de bovenkant aan de top van de ster geplaatst. En we zien dat zij voor een wit lampje heeft gekozen. En die gaat aan. Dus Megan heeft het heel goed gedaan. Goed zo Megan, dat is een hele prachtige kaart. Maar hoe heb je deze kaart allemaal gemaakt? Voor de moeder. Zien jullie? Megan heeft deze kaart voor de moeder gemaakt. Zo kunnen jullie ook een kaartje maken voor jullie mama of papa, broertje, zusje of als iemand jarig is, een vriendje of een vriendinnetje. Dit is een kaartje die Megan en ik samen hebben gedaan. Als wij drukken op de batterij, zien we dat ons lampje aangaat. Wij hebben ervoor gekozen om ons lampje te plaatsen bij de neus van ons hartje. Zo heb je ook gezien dat je je lampje zelf kan plaatsen waar je het maar wil, wat je leuker vindt. Zo heeft Megan ervoor gekozen om op haar kaartje haar lampje te plaatsen bij de top van haar ster. Wij hebben ervoor gekozen om het te plaatsen in het midden van ons hartje bij het neusje. Megan, vond je het leuk om dit alles te maken vandaag? Megan en ik vonden het heel erg leuk om deze kaartjes te maken. En we hopen dat jullie ook zo enthousiast zijn om het thuis te proberen met mama of papa. Ga je het ook thuis opnieuw doen, Megan? Met wie ga je dat doen? Stuur een foto en een video op naar het Surinaams knutselhoekje, zodat wij ook kunnen zien en meegenieten van alle leuke kaartjes die jullie hebben gemaakt. Zullen jullie dat doen? Ga jij dat ook doen, Megan? Oké. Dag allemaal. Tot de volgende keer.